Ding. Vandaag zijn we in het Bos Uilendurp bij het Jeugdprins Geburenbal. We gaan kijken of ik kan meehelpen en of er wat te doen is. Dus kom mee. Als ik een trompet hoor, dan ben ik op mijn best. Geluid van de stad, de geur van bier, een tent op de mat. Wat doe je hier eigenlijk? Hier? Ja. Ja, ik doe gewoon mensen helpen met drinken inschenken. Ja, alleen maar drinken inschenken? Ja, ik kan alleen maar drinken inschenken, maar popcorn en snoep en chips is ook allemaal uit. Dus het is gewoon inschenken? Ja, we schenken het in en we geven het door aan hun. Oké. Dit is dus de sfeer die ik maak. Dit is mijn salaris voor alles op te nemen, dus ik denk dat ik het maar mee ga nemen. Ik leg het in de auto en zie je zo. Wat wil je hebben? Suikerwafel. Kan ik hem gewoon meegeven, suikerwafel? Moet je eerst een bonnetje geven? Heb je een bonnetje voor mij? Die heb ik zeker. Kijk eens, alsjeblieft. Dankjewel. Waar moeten deze? Rijden. Dit. Bij mij in. Dwijden door de straten naar het café. Dan kunnen niet meer stil. Dan doe je mee. Iedereen gaat puur op het gevoel. Dit is dus de sfeer die ik bedoel. Als we de muziek straks uit gaan doen, ons hart klopt ching, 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 ching. Wat doen jullie hier vanavond? Nou, wij zijn hier voor carnaval en het is Prinsenburenbal, dus dan gaan we met heel veel raadsleden gaan we dan met z'n allen al een stukje van carnaval vieren. En maar wat doe je? Wat doe je bijvoorbeeld? Nou, vooral de polonaise lopen en carnaval vieren. Volgens mij altijd al. Alleen ik en Marette zitten er al 2 jaar in en dit is nu naar de eerste. Heb je wel, ga je met carnaval met de raad weg? Ja. Ja? Alle dagen, 5 dagen lang? Meestal wel. Denk je dan niet soms aan de avond, in de avond van, ik wil pauze hebben, ik wil morgen genieten, ik meld me wel ziek? Nou, ja, het is mijn eerste jaar, ik denk dat ik dat niet echt ga denken. Nee? Nee, ik denk dat ik er wel heel veel mooi in ga krijgen. Wie de zee, dwijden door de straten naar het café. Gewoon van jongs af aan 4 keer al carnaval. En als je nu prins mag zijn, is dat een hele grote eer. Hoeveel dagen ben je op stap? 5. Dank jullie wel. Denk je soms niet van, jullie hebben best wel een stoppen mee. Niet, volgens mij. Nee, totaal niet. En hoe lang wil je dit nog doen? Zolang als ik kan. Is het 1 jaar? Is het maar 1 jaar prins zijn? Ja. Ja? Zou je als je later groot en ook prins willen worden? Ja. Dit is dus de sfeer die ik bedoel. Als we de muziek straks uit gaan doen, ons hart klopt, ching, ching. En medaille van het Bos Uilendurp. Dankjewel. Dankjewel. Ga
Nou, dit was het Jeugdprinsgeburenbal. Ik hoop dat iedereen het leuk vond. Ik heb deze medaille gekregen van Aulientje. Dus ja, ik denk dat we naar de volgende aflevering kunnen. Ik ga met de lift weg, dus... Dan neem ik de trap maar weer. Hallo wachters, ik ben Baron Gluimane, Martin de la Croix. Goed gedaan mannen, goed gedaan, goed gedaan. Goed kameraden! Echte soldaten marcheren en echte leutige legersoldaten kunnen daarbij ook nog een beetje zingen. Zing maar mee! Jan Klaassen was trompetter in het leger van de prins. Hij marcheerde van den Helder tot den Briel. Hij had geen geld en hij was geen held en hij hield niet van het kruisgeweld. Maar te bitter was hij wel in nacht en ziel. Wat moet jij vandaag allemaal doen? De Baron gaan beschermen. En hoe doe je dat dan? Zeg maar, dan moeten we de hele tijd voor de Baron staan. Oké. Okay. En jij? Eigenlijk hetzelfde als die dag. Oké, okay, oké. Okay. En zijn jullie ook zo gevaarlijk als jullie lijken? Nee. Nee? Weet jij hoe de Baron heet? Zo, dat is een lange naam. Ja. Ik kan die naam niet. Nee? En jij? Ik weet het ook niet. Ook niet. Nou, zullen we hem even gaan oefenen? Ik heb hem al een beetje geoefend. Baron. Goed uitkijken dat ik het goed uitspreek. Glumuine Martin de la Triomphe Oblissant. Ja? De jeugd, dat heb ik ook ooit in mijn eerste jaar gezegd, de jeugd heeft de toekomst. En daar moeten we steeds verder op inspelen. Ja. We hebben 2 rotjaren gehad met het coronavirus, waardoor we dat ook niet voort hebben kunnen zetten. Maar binnen het lesde ogenblik is ook de intentie om daar straks met een jeugdbaron of barones te komen. Ja. En met een jeugdraad. En dat vinden wij wel heel leuk. En ja, je moet van onderaf aan beginnen om steeds het carnaval toch lekker op te blijven pompen. En dat we verder kunnen met carnaval de komende jaren nog. Ja, dat is zeker waar, want jeugd is wel de toekomst natuurlijk. Ja, jeugd heeft zeker de toekomst. Ja. Ja. En dan nog een heel apart vraagje. Hoe spreekt u uw naam nou eigenlijk uit? Ja, zou jij het willen proberen? Ja, ik heb geoefend. Even afspieken. Baron Glumuine Martin de la Triomphe Oblissant. Ja, dat is vrij goed uitgesproken. Ja. Zal ik hem even in één keer helemaal zeggen? Ja, is goed. Baron Guillaume Martin. Baron moeilijke naam. Baron Gluimane Martin. De la Triomphe Éblouissant. De la Triomphe Éblouissant. Constructeur fanatique de Cailloux Bleu et excellent connoisseur en vin en pécuniaires le dernier du moment. Ja, en wat betekent dat? Daar zit een stukje van mijn eigen naam zit er ook in verwerkt. Mijn voornaam zit erin, een stukje van mijn achternaam. Ik ben een carnavalsbouwer bij CC de Blauwe Kei. Daar zit er ook de Cailloux Bleu in. Ja. En ik hou heel veel van wijn, dat is vin. En pecuniaires, dat zijn geldzaken. En dat heeft te maken met mijn beroep. Oké. Ja, dus zodoende is het een beetje onopgebouwd. En Le Dernier du Moment, dat heeft elke baron, want dat is de afstammeling van ome Charles. Ja. En heb jij nog iets voor mij? Wat heb jij voor mij? Wow, wat is dat? Wauw, dankjewel. Een van de dames wil afspelden. Is meedoet dan? Nou, dankjewel. Alsjeblieft. Dan loop je, moet je natuurlijk wel rekenen dat je wel met mijn hoofd rondloopt. Ja, sowieso. Altijd. Hè. Ik heb vandaag ook even in uw plek mogen staan. Ik heb met de wachters mogen oefenen in uw plek. Dat is wel heel knap. Ja. Daar wist ik helemaal niks vanaf. Nee. Maar denkt u dat ik later ook een baron kan worden of wachter? Ik denk dat je als eerste zou je misschien, wij noemen dat gardisten. Ja, dat je gardist kunt worden. Ja. Maar dat je zeker op kunt groeien richting het baronschap. Oké, okay, oké. Okay. En zeker met de functie die je nu al beoefent, een beetje lekker in de belangstelling staan. Dan is een baronschap denk ik wel heel toepasselijk straks voor jou. Ja, oké, okay, dankjewel. Zal ik het even voordoen ook wachten? Nou, heel graag. Ja, oké, is goed. Zullen we jij vasthouden? Mag ik die bij jou verlenen? En dan lopen we zo.
En dan als er iemand aankomt, al dat we je moeten beschermen, moeten we ja, dan zwaarden. Moet worden, ja, helemaal top. Denkt u dat ik dat ook zoals, kunnen zoals doen? Ik nu hier ben je al geslaagd. Ja, zo meteen aankomen. Voor Gardis ben je al geslaagd, zeker te weten. Dus, nou, dat mag zeker. Dank u wel. Dank u.